Jong, dit is Bient. Ik had er zin in. Mij op een trein gasten aan tafel. 12 Ljouwerte festivals die krijgen een grote rol op Oerol. En Koen Haringa, hij vertelt hoe. En de dirigent van het Friesk Jeugdorkest, Theo Brouwer, neemt Frieske band. En dadelijk ek us mooi in de vrood van de klassieke muziek. En Pieter de Groot, hij wie jarenlang toch echt verantwoordelijk voor de teksten van Frieslands meest verneemde stripfiguurtje. Vlaggen! Mij vlaggen! Ja, heren, herkennen je hem dit mansje? Jawel. Nou? Gurbe, hè? Ja, natuurlijk. Verste rubriek in de Ljouwerte kranten. Is dat nou een rubriek die je eigenlijk altijd wil lezen? Ik pak hem wel altijd even bij, ja. Ja? Eeg valt er wel op. Het eeg valt er wel op. Nou, Ja. dat is toch goed om te jaren? Ja, maar zeg ik dat? Ik krijg eerder zie je er op het voorpagina en dan voel het er automatisch op. Hè? Want je eert zo'n pagina hoor. En nu zit hij op 2, maar dan heb je alles in 1 en 2 naast elkaar. Heb je een eeropslag. En dan dwaalt automatisch het tegen naar je gurbe. Ja. En dat zou je altijd even naar. Ik zou er dan niet extra naar, want wij slachten het op. Hè? Dat moet je altijd even uitvinden. Je zorgt er altijd naar. Eerst Gurbe lezen en dan naar het hoofdartikel. Zei ze toch vaak, toch? Dat riet vaak liek op. Ja. Hey jongens, dit hier voor het eerst op Oerol. Kunnen oren Frieske festivals haar zelfs promoten. Koen, dat is de marketingman van Verskate Grutte festivals in het noorden. Waaronder Explore the North en ik Welcome to the Village. Ga je hem dat eigenlijk nodig? Reclamemaatje van je eigen festival? Nou, reclame sowieso. Specifiek op Oerol. Misschien niet, maar het is wel heel erg leuk om te doen. Ja. Want? Nou, omdat het heel erg tof is om je eigen scene te kunnen presenteren op iemand anders festival. En dat is ook een beetje hoe wij als Welcome to the Village bijvoorbeeld ons programma maken. We zeggen altijd, dat maken we samen. En onderdeel daarvan is dat we bijvoorbeeld het Fuchsbouwfestival uitnodigen. Sound of Aarhus uit Denemarken uitnodigen om te laten zien wat hun zien, hoe die er eigenlijk uitziet, wat daar belangrijk is, wat daar de waarden zijn. Nou, dat heeft Oerol dus ons eigenlijk ook gevraagd. En dus maken wij een programma met onze vrienden, met wie we ook samenwerken op Welcome to the Village. En nemen we de noordelijke scene, zou je kunnen zeggen, nemen we mee. Ja, even die 2 festivals, Welcome to the Village en Explore the North. Hebben we ook beelden van, dat mensen even weten van waar hebben we het eigenlijk over? 3 slag. För varje slag smärtade det i kinden och tinningen. Sliten nachten en onder de sterren druwt de ene bui de oren. En zei, dat is zo'n crucifix, dat is niet. We fell in love right by the ocean. In our tracks. Ja, dit hier dus voor het eerst kun je hem op Oerol shenlitten van wat voor festival je hem eigenlijk krijgt binnen. En dan kan ik me vaststellen, dan zit je bij elkaar en in één keer krijg je dan telefoon. Joop Mulder onder de telefoon en die komt met dit idee. Ja, en dan begint het, hè. Dan moet je hem nooit denken van wat je hem eigenlijk shenlitten willen. Ja, nou ja, wij vinden onszelf daar ook aardig goed in, want dan gaan we een programma maken. Gelukkig maar. En nee, dat is een beetje een grap. Maar goed, ja, dan moet je natuurlijk wel nadenken over hoe zet je jezelf dan neer. En wat zijn dan de kenwaarden die je wilt vertellen. Nou, waar we heel duidelijk voor hebben gekozen is het samen maken. Dus wat eigenlijk wat Oerol nu ook doet. Het samen maken met de gastcuratoren. Dat doen wij ook op Oerol. Bijvoorbeeld het collectief van Ticket to the Tropics. Dat cureert een wereldmuziekpodium bij ons op Welcome to the Village. Dus nemen wij daarvan de headliner mee naar Oerol. Nou ja, dus op die manier hebben we daar een programma gemaakt. Oké, hij je ook wel eens op Oerol West? Ja, ik al jarenlang alweer. Oké, ja, want jij was natuurlijk jarenlang onder andere chef van de cultuurredactie bij de Ljouwerte kranten. En dan is het verplichte kost eigenlijk, hè, Oerol. Ja, en toen nog net, want in het allereerste begin wie Oerol nog een heel regionaal festivaltje. Dat ik landelijk helemaal net onsloeg, maar dat had Joop Mulder benamelijk opbouwd. Daar had er heel toe in West. En nu is het een internationaal festival. Ja, het is een heel groot festival. Ja. Jim krijg je dus nou echt een dag lang mooi je eigen festival in de skinwerpers zetten. Ja. Dat bad dan alweer op de betonning. Zeg maar het plak eigenlijk wat in het plakkamer is van het Green Stroon. En daarmee is de betonning eigenlijk gelijk het meest bekritiseerde locatie eigenlijk van Oerol. Hoe vind je dat eigenlijk, dat je hem zit op de betonning?
Nou, sowieso ben ik al lang blij dat we op een eiland zitten. Want wat ik altijd vind is dat als je op de boot stapt vanuit Harlingen, dan ben je opeens in een compleet andere wereld. Dan kom je op een eiland, dat heeft echt iets magisch. Een paar uurtjes verderop in onze eigen provincie. Ik vind dat al op zich een heel erg groot voordeel. De betonning ben ik een aantal jaar geleden voor het laatst geweest. En ja, dat is natuurlijk een probleem of een gebied dat problemen met zich meebrengt als je het daar gezellig wilt maken. Maar Welcome to the Village, kijk, wij maken heel veel dingen zelf. Onze locatievormgeving maken we bijvoorbeeld uit oud hout, oude stoffen enzovoort. Waaronder onze backdrops bijvoorbeeld. Misschien heb je dat gezien, vorig jaar hebben die helemaal zelf gehaakt. Nou, die nemen we mee om te kijken of we ergens wat ruimte kunnen vullen bijvoorbeeld. En de dingen toch echt wel onze eigen sfeer te geven. Ja, we hebben even het chimocroon plakt, het groene stroon en de betonning om even Ja. het verschil om te gaan. Maar eigenlijk heb je dus helemaal geen twijfels hoe deze locatie. Want ik weet, een pad van ja, de oerolgongers had toch wel een beetje hun twijfels. Hè? Vindt het eigenlijk helemaal niks, de betonning. Maar je hebt net het gevoel dat je hem daar toch al maar 1-0 achter stingen. Nou, ik vind eerlijk gezegd, als je dat zo ziet, die beelden, dat we best wel een cadeautje in de schoot hebben gekregen. Want het is, dat gebied is uniek. Dat is echt uniek. En als je daar programma mag maken, ja, nou, dat is voor mij een +1. Ja, sneur, hè? Dan is het te vier. Dan is het er pas in, hè? Ja. Oké. Klopt. En nou, Ja. waar weer komt Miranda Werkman ook nog in? Want Us Miranda die sturen wij ook naar Oeralta. En zij zal dan alle dagen in Bient ook nog een reportage maken en iets verslag van het festival. Hele orenvraag trouwens, Koen. Wat vies nou eigenlijk van het begrip Meanskip? Meanskip. 2018. Moet ik Culturele haatstijd? moet ik gaan associëren? Nou, kijk, je zou kunnen Een zeggen soort van de slimste is dit. Ja, voor mij betekent Meanskip is ook een soort van tijdsgeest. Waar we nu in Friesland heel erg in zitten. Want wat je merkt in Friesland is dat heel veel initiatieven die ontstaan doordat mensen samen dingen gaan doen. Dat samen doen, elkaar helpen, elkaar dingen leren enzovoort. Dat is voor mij Meanskip. En dat is natuurlijk ook de kern van Welcome to the Village. We hebben 500 vrijwilligers die soms door het vuur gaan voor je. Ja. Ik vind, dus Meanskip, dat. Oké, nou ja, hoe het Meanskipsgevoel is bij de vrijmetselarij in Snits, dat zullen we aanzien in een reportage. Theo Brouwer, daar heeft de 450 Frieske squalband. Die heeft nou uitnoegen van een klassiek concert na je week waar is het? Luiswold. Landgoed Lauswold. Ja, klopt. Hoe krijgt het in de holle? 450 band, dat is een cacophonie onloerd. Ja, nou, zij maakt de muziek net. Zij krijgen de kans om te luisteren. Ja. En als ze applaudisseren, dan kent het inderdaad wezen dat het een cacophonie wordt. Maar hoe krijg je die 450 band een uur lang op het puntje van de stoel? Ja, dat maakt je van goede huizen komen. Namelijk een minuutje geerstallen, een programma geerstallen wat de band aanspreekt. Maar ik leer ze ook wat dingen pro, wat luisteren, wat misschien wat vreemder is. Neem eens wat. Nou, we doen de Nieuwe Wereldsymfonie, het 4e deel, wat we ook op het concours spelen. Dat liet ik ze jaren, want dat is een echt luisterstik. Maar we doen ook een première van Saga, schreeuwt toch de Frieske schreeuwer, componist Sipke Hoekstra. En daar zitten zo'n mooie melodielijnen in en zo'n mooi verhaal achter. Dat heeft de band gewoon verteld. En in de klassen op een basiskwal en opstaan. Om ze vast te bereiden van ja, een urenlang stilzitten, maar wel een urenlang luisteren en zien en belibben. Ja, nou hebben we, ik maar een van die collega's hebben mooi west naar een basiskwallen in Ter Wispel. Kun je even naar zien? Ik ben benieuwd. Heeft iemand iets gehoord? Iets herkenbaars dat je dacht van, hey, dit weet ik? Ik dacht een beetje aan het Wilhelmus. Steek nou je vingers op als je het weer hoort, want het komt nog een keer. Ik vond het wel leuk. Ja, en, alleen nog het in net mijn smaak. Nee. Wat is die smaak? Nou, ik hou eerder van rock of zo. Van die kleine stukjes in de muziek die je kan herkennen, daaruit is
klassieke muziek en symfonische muziek vaak opgebouwd. Kist me een heel iets denkje vertellen was je het leert hast door klassieke muziek? Dat je heel veel instrumenten nodig bent als je een orkest wil hebben. En mooie muziek. En dat het nog best wel moeilijk is. Gaat-ie? Ja, ik vind het nu wel iets leuker, maar ik denk dat ik het andere toch nog leuker vind dan dit. Dus de volgende keer een lesje in hip-hop. Ja. Ja, Theo, volgende keer graag hip-hop, want dat is natuurlijk de grote vraag. Hè? Hoe krijg je ben enthousiast echt voor oren muziek? Nou, ze moet het gewoon een keer wel ervaren. Hè. Ze moet het beleven. Dus ze zitten nu in een tuin, in een feestelijke omjouwing van Landgoed Lauswold. Grut podium, waar ik het Noord-Nederlands Orkest spelen op de snijn. Super professioneel. Ze worden ontvangen bij een rede loper en een hapje en een drankje. Dus het is echt voor hun een gala, een slotfeest van groep 8 van de basiskwallen. En dan zal het programma een beetje wijzen als een amusemenu. Van allerlei hapjes, deeltjes ergens van muzikaal bezoeken. En de een die houdt helemaal net van vis, maar de oor wol. En weer een oor die vindt juist het stukje vlees heel lekker. En dat zal hier gebeuren. En uiteindelijk, als je het een beetje leuk eerstallen, komt er ook nog patat met appelmoes en kipnuggets voorbij. Dus vol ruiten ze wel. Ja. Want we hebben een rapper erbij en een mystery guest. En dat oren, dat zal omvlenen. Goed zo. Nou, hast ook voor u echt een fragment, mooi naam. Ja. En dan krijgen we een soort van masterclass, hè? Nou ja, het is natuurlijk echt voor volwassenen en voor elke nien belangrijk om een keer de vaststellingsvermogen weer ontwerp te zetten. Zonder clip en zonder beeld te luisteren naar de eren. Maar wat krijgen we nou aan het jaren dan? We krijgen een stuk saga. Dat is dus dat stuk wat Sipke Hoekstra skreun heeft. Dat gaat door een heldenleven. En met name het respect voor de zelfopoffering wil hij jaren litten. Nou, van begin tot einde is het het leven van deze held. Ja, dat kan je gewoon uitlezen. Het zijn 8 scènes. Dus en we hebben nou een scène uitzocht van geboorte, jeugd, strijd, thuiskeer, laatste strijd. En uiteindelijk, naar de laatste strijd, komt de deer. En dat wordt uiteindelijk 44 minuten? Nee, het is kwart, hè? Nee, het is 8 een hele minuut. 8 een hele minuut. We Ja. hadden nou in kwarten. Ja, die hebben nou 1 scène eruit. Oké, en dat is de scène? Ja, dat moet je maar even vertellen. Oké, nou, staat er maar in, jongens. Dan luister je bij. Dit is actie. Dit is actie. Het gaat net goed, zeker. Nee. Want? Nou, hier gaat dus held deer. Oh. Hij sneuvelt op het veld, op het oorlogsveld. In het gevecht. Nou, dan is dit een hele stille passage. Je gaat de deer. En de meesten rouwen om het verlies. Nou, en uiteindelijk krijgt er ook nog thuis de waardering van wat de dient heeft. En ontstaat er dus een voortlevende herinnering. Nou, en dat eindigt dus weer magistraal met koper. En ja, is het eigenlijk het almaatje van het stik. Maar toch weer een positieve klank. Ja, en dit heeft dus dat heeft bij een soort squalband Delwest in Opstelon. En dan vertelst je dit natuurlijk ook. En dan Ja. als klapstuk natuurlijk aanstaan het concert met 450 band. In gala, begreep ik dus al die band in kostuum. Ja. Liek het mij. Nou, ze mij ondwaan wat ze willen. En dat kan fantasierijk wezen. Veerden ze nooit weer. Hè? Viert is Nee, nooit weer. Nee, Dat natuurlijk. hopen we. Ja, nou ja. Dank voor die bijdrage. Hoe heel wat oors. Want hoe libbert het mierskipsgevoel in Friesland? Daar hebben we de oude week nooit op Ziek-West. Vanzelfs ook in de dram van de culturele haatstad. Wat toen 18 dat mierskip een heel wichtig thema is. Hoe het zochten we bij de vrijmetselers in Snits. Als ik denk aan mierskip, dan denk ik eigenlijk groter dan alleen maar het dorp of de stad of de provincie. Dan denk ik eigenlijk aan het hele land, of eigenlijk zijn we met z'n allen op de wereld één grote gemeenschap van mensen. De vrijmetselarij is een broederschap. En bij een broederschap ben je nog meer in het zijn. Het is een vorm
van liefde en onderling respect. En een gemeenschap is vaak, kan ook tot elkaar veroordeeld zijn omdat ze gewoon op dezelfde plek wonen. Dat geeft een andere verbondenheid. Soms eens in de maand of eens in de 1,5 maand, dan hebben we wat we noemen open loge. En dan zijn we met elkaar bezig eigenlijk met de ritualen en symbolen. De ritualen beschrijven eigenlijk de handelingen die wij met elkaar hier doen in de werkplaats. Je kunt het zien als een soort script voor wat er gebeurt. En de symbolen zijn de objecten die je hier allemaal ziet. En die staan symbool voor algemene begrippen in het leven. Broeders, het is mijn voornemen te arbeiden. Vrijmetselarij is een levenshouding. Bent u vrijmetselaar? Al mijn broeders erkennen mij als zodanig. Het is een methode om meer aan je leven te hebben. Wat is de tweede plicht der opzieners in de loge? Ons ervan te verzekeren dat alle hier verzamelde broeders vrijmetselaar zijn. En ik noem het eigenlijk ook wel mijn spirituele fitness. Iemand anders gaat 1 keer per week of meerdere keer naar de sportschool. En ik kom hier tot rust te midden van mijn broeders om op een andere manier met elkaar om te gaan dan dat we in het gewone leven met elkaar doen. Maar het is een hele aparte groep mensen die ik anders nooit was tegengekomen, denk ik. Maar we delen iets met elkaar, we delen die vrijmetselarij en dat geeft een hele bijzondere band met elkaar. Wijsheid. Ik geloof dat we altijd, als je het goed doet tenminste, moet blijven leren in het leven. Je bent nooit klaar. Kracht. Mijn broeders helpen mij om mij bij te sturen en de dingen die ik misschien beter zou kunnen doen. Schoonheid. We komen elke week bij elkaar en dan wordt er een zogeheten bouwstuk opgeleverd door iemand, waarbij je iets vertelt, soms over jezelf, soms over het algemeen onderwerp. Ieder mens is gelijkwaardig en geen mens is gelijk. Erkennen dat iemand is zoals hij is, als je dat kunt opbrengen in een gemeenschap, is er volgens mij sprake van een broederschap. En we proberen een ander nooit te overtuigen van onze mening. Het enige wat wij kunnen doen is met elkaar meningen delen en dan is het aan degene, aan de toehoorder, wat hij met die meningen doet. Mysterieus is iets anders dan geheimzinnig. Geheimzinnig vind ik negatief. En mysterieus denk je, ja, dat is wel bijzonder. Daar zou ik ook wel lid van willen zijn. Dat is een positieve lading. Als je hier in de werkplaats met elkaar zo'n open loge beleeft, dan komt er toch een bijzondere sfeer boven die je nergens anders hebt. Ja, de vrijmetselaars in Snits. Het is echt serieus, hè? Ja, nee, ik ervaar de Meanskip wel als iets luchtigers. Dan wat we misschien net hebben gezien. Maar in de kern ben ik het er volledig mee eens. In de kern wel, nou gelukkig. Als 60 jaar is het een van de meest populaire rubrieken in de Ljouwerte Kranten. En dan heb ik het over Gurbe, een eenvoudig tekeningje eigenlijk van een boerke dat over het waar praat. Ja, de Groot, heel populair. Dat zei ik nog wel, maar is dat echt zo? Is hij heel populair, Gurbe? Ik denk het wel. Hij zou heel populair worden, want hij is het enige nog bestaande element van ouds van de kranten. In 52 boom bij de Friese Courier. Betocht, het idee is betocht op Ferris Kurer. Die wilde een waar praatje hebben, met een tekeningje. Frits Klein, waar zijn expositie dus nou sneun iepen wordt in het Friesland Museum in Jennewoud. Die had die tekeningjes maken. En de waarman die voor de Friese Courier het waar vast zei, dat was dus Hans de Jong van Gediek, die betocht daar, dus hield hij het een waar praatje bij, een waar bericht. Ja, maar dit zijn eigenlijk de originele tekeningen. Dat zijn dus de eerste tekeningjes. En dat binnen dus je kent wat ze de oefenplaatsjes die hij doen maken had. En die had er nog altijd in het archief kennelijk, want die binnen nou Bob Wetterkamer en die zullen daar ook op die uitstalling lezen, denk ik. Ja. Ja, prachtig. Staan ze dus alweer als begoen, als een eenvoudig boerke. Hij is in de tussentijd ook een beetje, ja, hij is wat verloren natuurlijk. Friesland weer doen een agrarische provincie nog van benamen. Hè? En een boer zocht in het waar, waar had beter verstand van het waar als een boer. Toch? Dus die waren maar hier om keppelen. Dus het was een boerke. Ja. En Hans de Jong, die oors niks als in het Fries dat benemen. En die hebben in het Fries schitterende uitdrukkingen voor het waar. Onleierig waar, onhuur waar, broesk, zoals nou. Ja, we dus, hebben een paar van die Gurbes even op een rietje zetten. Kunnen we er even een sjen?
Ja, Gurbe. In die begin weer in 50. Toen wie hij er eigenlijk in Ien? In de eerste dus in Ja, de Friese eerst hier ik in namen. De eerste 2 jaar net. Hij is in 52 betocht als plaatsje van Frits Klein. In 54 kreeg er een naam. Hans de Jong had de naam betocht. Dus zei, dan ken ik hem met zezelitten. Dus Hans de Jong, de waarman, kwam eigenlijk bij Gurbe. Die kwam met de naam Gurbe. Ja. Maar de tekenaar die hier toch een hele Die klein hier zelfs een oornaam. Die hem zelfs sibbelen in mijn bolt of feitje of zo. Maar goed, hij was er in hier hoe van. Hij zei aan mijn product zitten. Product, dat zijn ze doen net nou. Dat zit terug. Ja. Plaatje. Maar letter kreeg hij ook nog, want daar wie het dan misschien net mee is. Maar later kwam er ook nog een vrouw. Hij kreeg een vrouw. Die kreeg in 56. Heb je die namen wel zelf betocht dan? En die had ik Hans de Gurbe en Lotje. Ik denk dat Hans de Jong dat ik betocht had. Ik weet net waar dat verder nog een keer geweest had. In alle gevallen Hans de Jong, het wie dus Woltja, heb ik begrepen dat Frits Klein en zijn vrouw dit wie in Bontebok kwamen te ween. Toen wisten ze al dat hij de tekenaar van Gurbe. En toen waren ze, hij en zijn vrouw, Frits en zijn vrouw, waren door voordadelijk door in Bonteboksters Gurbe en Lotje neemt. Maar daar hadden ze gauw een einde om maken. Ze zeiden, wij zijn Frits en Imi. Ja. Want hij wie dus eerst waarman. Gurbe, eigenlijk. Hè? Ja, dat is een waar praatje. En dat was ik toch Hans de Jong altijd betocht. Want dat moest er Maas, de Friese Courier, moest dat Maas hebben, dat waarberucht. En dan betochte dat ik Maas. Maar letterlijk je zijn visie op de actualiteit. Ja, dat staat er gewoon kaam. Nog net voordadelijk door Hans de Jong. Ja, in het begin jaren 60 doet de televisie op kaam. Want toen waar dat eerwijd rommer. Ja, maar dit plaatje bijvoorbeeld, dit net als mij, dat is een volle letterversel. Dat wie al doet het in de oude kranten stier. Want dat wie bij een worden Europese kampioenschap, denk ik, voetballen. Dat alle stritten oranje kleurden. 88, de finale. 88, de finale. Dus toen kleurden alle stritten oranje. Dus dan werd toch Gurbe zei het oranje bij de roers. Hoe al je oranje. Ja, maar jou ziet een lid van de cultuurredactie. Ja, ik heb zei kreeg in het begin dat ik verantwoordelijk was. Nou, uiteindelijk is de haatredacteur verantwoordelijk voor alles wat in de kranten stiert. Maar jou had het wel mooi betocht. Die Gurbe betocht dat we hier een collectief. Want voordat ik bij de kranten kwam, zie je dat ik al een groepje die Gurbe alle dagen te betinken om een uur. Want toen waren we nog een jongensblad. Dus toen betochten ze om je wat 10 uur. Als de pagina kleerbier of haskleerbier, dan moest er nog even gauw een Gurbe. En dan water ik wel roppen van de opmakerredactie. Wij blote Gurbe. En dan moesten we nog even gauw wat betinken, vaak. En iedereen leidt voor de hand, een namen, op een foto. Die zei van, nou ja, dat leidt zo voor de hand. Kreeg ik die tjoert in de kranten stiert. Vlaggen, de vlaggen. Slaggen met vlaggen. Ja, dat riemt ik nog. Dus dat weer heel aardig voelen. Dus hij voordadelijk zit de combinatie. Ja. En na de reacties kwamen wel eens reacties. Maar dat weer het vooral omdat ze de Gurbe net begrepen. Maar dan begrepen wij het ik net al te best, denk ik. Want dan moesten we dan een ziekje. Ja. Is dat dan ook niet het leukste moment van de dag? Dat je de Gurbe nog even moet maken? Nou, het wie vaak onder heegspanning, want het moest in gauw iets soms dan weer het 4 minuten, dan het moest nog even gauw. En dan met de kop, het moest altijd een beetje verbonden houden met een kop. Dat is nog saai, maar het voordadelijk zien, weet het op slacht. Ja. Als dat niet slaagt, nou ja, dan ben het onder het motto, als het niet kind staat het mat, het maar staat kind. Dat is mijn krant altijd zo. Die kranten maar terug. Die wacht het nooit, dus je moet ervoor zorgen dat het zo gauw mogelijk in de kranten komt. Hij stiert natuurlijk altijd op een vastzijde, Gurbe. Dat is nou net meer zo. Het zit nou op pagina 2. Dat doet jou zeer? Nee. Ja, zo dat formaat is verloren, dus dan ken ik volle minder op die pagina. Dus het is eigenlijk wel handig dat het op pagina 2 is. En hij omslaan, dat hij nou 2 zieden. Ik denk dat dat ongeveer oorheen komt. Maar het talberichten dat jij er op een pagina ziet. Misschien ben het er nou nog wel meer. Dus dat we altijd, nou ga je wat karuut. Zo is dat. Nou ja, Sneun, dank voor jouw verhaal. Want Sneun, dan is de officiële opening van de Gurbe tentoonstelling. Nou, even een correctie, net alleen een Gurbe tentoonstelling. Het is een landbouwmuseum. Hij wie Frits Klein wie ik ontwerper en van een heel soort landbouw voor een heel soort landbouwbladen. Hij had van Miedema Weensje met logo betocht, die landbouwwerktuurfabriek. Ja. Dus dat is er al eerder te zien. Dus hij is bekend worden door Gurbe, maar Gurbe is maar een patje ervan. Van Snijn oor, de tentoonstelling. Ik iepen voor het publiek. Ontstaat 4 maanden, dan is er weer Beansport. En dat wordt dan een hele speciale uitsturing, want we sturen de Grutte Berend Schoutstra voetbalquiz uit. Waar we het ontan hoe de week nog een hele gezellige dag.
We hebben 3 teams. We hebben 1 cup mooi de Grutte eren. Dit is de enige echte Grutte Berend Schoutstra voetbalquiz.